Yes, ja, mijn mensen. Als het zaak is zo. Waar ben je wat? Hmm? Waar ben je wat? Translate that quickly. Hoe oud ben je wat? Mohammed. Mohammed, okay, I'm gonna ask you a few questions. Yeah. How smart are you out of 10? 7. Okay, that's cool, that's cool. What is in front of you but you can't see it? Yo. But you can't see it. Guess. No clues. Nothing. I hold him up. Yo, you can't see it. You can't see it, you can't see it. Can't see it. It's in front of you but you can't see it. It must happen. Must happen. A shadow, no gravity. Okay, the answer is the future. Oh yeah. Future is in front of you, you can see it. There's another one. Okay. You are a taxi driver, no? You pick up one person. After 5 minutes, you pick up 4 persons. And after 10 minutes, you pick up 6. How old are the taxi driver? How? How old are the taxi driver? You asked how old the taxi driver is. How old is it? 21. 21. I'm gonna ask again. You are a taxi driver, no? Yeah. Okay. You pick up 2 persons. After 5 minutes, you pick up 4. After 6 minutes, you pick up maybe 10. Yeah. How much old? What? How old are the taxi driver? 15. My age. Gooi. Say, wat is zijn naam? Mijn naam is Wayland. Say. Als zij terug zit, no? Rustig alleen. Nou, denk ze, maar ze denkt terug. Waar denk zij? Ik denk terug. Maar wat is het genoemd? Zij zit en denk terug zien zij. Nou, het woord terug denk genoemd. Het woord terug denk genoemd. Zit, denk terug. Denk aan die verleden. Say, kwaai. Nou, is nog een. Zij is de taxi driver, no? Nou, zij tel 1 persoon op. No? En na 5 minuten telt ze weer 6 mensen op. Hoeveel oud is die taxi driver? 19. Hoezo? En hij is mijn ouderdom. Kwaai. Wat heb ik nog? Zij heeft 27 appels. Zij vat 3. Hoeveel appels is zij? Ik eet 27 appels. Ik vat 3. Hoeveel eet ik? 27. Jij op je vrouw. Zij heeft 27 appels. Zij vat 3. Hoeveel eet zij? Dat is mooi, man. 27 appels, ik vat 3. 24, wat ik nog. Oh, 3. Ja, 3. Ja, is al. Kwaai. Yup. Ah, hoe is het, man? Ik is bijna zei. Zaak. Kijk hier, dan zei je zijn mooiste muis op je school. Die mooiste mee, bro. Van mij, nee. En dat gal gaat niet gaan, namens Mika, man. Mika, wat is dat van? Die gaat, maar sorry man, gaat 10 man sinds. Gaat hoeveel? Gaat 10. Yes. Wat is dat van? Scholz. Mika Scholz. Gaat hoeveel? 10, hoeveel is het? 10A. 10, oké, nou weet zij. Mika Scholz. Mika Scholz, nou weet zij. Ja, mijn mensen, ik is even hier in een andere locatie. Weet je hoe die gekomen of weet je hoe die gekomen. Maar ja, we gaan weer mensen op zo'n kak vragen van hen. Dus ja,
like die video's en comment daar en follow. Yes, it was even terug zo. Zak, ja, ik zie. Wou je wat? Sure. I'm gonna ask you a question. What is in front of you, but you can't see it? Yo, sorry, brother. I don't know. No. Okay, another one. When you sit alone on a bench, when you think back, what do you think of? I'm not ready, man. Sorry. I'm not ready. I have another one. You have 27 apples, nah? You take 3 away. How much do you have? 27. Take 3. Go. I don't know. No. Guys. Cool. Yes, it's Zach here. What were you with? Robin. Okay, Robin, I'm gonna ask you a couple of questions now. What goes up but never comes down? Inflation. Inflation. Think more. Not sure. It goes up, but it never comes down. It just go up, more. Got no idea. Okay. If you have 27 apples, nah? You take 3. How much do you have? 24. 24. Sure. Think twice. Think nice. You have 27 apples. You take 3. How much do you have? If you take 3, then you have 3. That's cool. I have another one. You are a taxi driver, nah? You pick up 2 people. After 5 minutes, you pick up 6 people. Yeah. How much old is the taxi driver? 6 people. 6 people. Yeah, it's 2 plus 6. No, not 2 plus 6. We started off at 2 and ended off at 6, then you have 6. Yeah. I'm gonna ask again. Sure. You are a taxi driver. Yeah. You pick up 2 people. After 5 minutes, you pick up 6 people. How old are the taxi driver? What was the question? You are a taxi driver, nah? Yeah. You pick up 2 people. After 5 minutes, you pick up 6 people. Okay. How old are the taxi driver? I'm not sure. Not sir. No. Give the answer. How much old are you? How old are you? How old am I? 22. 22. Because you are a taxi driver. You get it? Oh, yeah. Yeah, cool. That's it. Yeah, sure, bro. That's it. Goed. Hallo mijn mensen. Ik ben gepraat over een persoon met ons gewoon moeten. Toen was die video gemaakt. Die video gaat te spelen als ik klaar gepraat is. Maar ik heb gewoon veel in het gewoon iets zeggen van hem. Hij is erbij je. Hij is een lekker man om te praten met hem. Ja, wat hij me gekend in. Wordt nog steeds gepraat met hem. Zijn naam is Monet. Hij is hier samen zit. Zo straten. En die doop. En ooit om vragen van. Ik zei ja. En toen vraag voor hem om waar hij afkomt. En toen zei hij kom uit Duitsland. Hij is oorspronkelijk van Duitsland, ja. En dan leven hij op de straat. En het was touching om te horen. Like, wat hij voor zei. Hoe ze leven. En de vraag is of je vrouw te zeggen, ja. Die vrouw blij. Alle slapen op de straat samen. Hoe wat hij voor ze daar toe? Hij en nog een vriend. En ons komt toe daar, dus dan moet die vrouw. En de vraag voor ons. Van ik kan iets spelen. Ik speel met jou. Van die wijlen. En het was mooi. En daarna vraag met jou toe alsof hij van kan iets kopen. En dan zei ja. Toen kopen ze al iets om te eten. En om te genieten, ja, voor de aan. En even veel jong mensen buiten zeggen dat appreciate wat hulle het ons. Appreciate elke deel wat hulle kry. As hulle onder dak is, appreciate dit my bro. Het mag maar simpel klink wat ek nou sê, maar appreciate dit. Liewe swaar, liewe staf. Liewe is nie vir almal
50 persoonlijk.com. Dat is mijn lijfers. En je helpt elkaar. Je helpt elkaar ons. Zo, ja, ik hoop wel wat ik gezegd. Dus, koi, dit weet maar zeker. Goeiedag, met wie is het vandaag? Hoeveel? Met wie is het vandaag zo? Ek is Mornel Jeman. Ek bly op die straat. En ek is hier so om vir julle te help vandag. Je gaat een paar vragen vanaf Ankel, dat is recht hè? Hier van my die. Oké. Wat is voor oom kan het zien? Is voor oom kan het zien? Ek weet nie. Als iets wat moet nog gebeuren, het moet nog gebeuren, maar wat noemen ze het? I wouldn't know. Ek sal nie weet nie. Oké, is er nog een. Oom is de taxi driver, hè? Ja. Oom lei 2 mensen op. Na 3 minuten lei oom 5 mensen op. Hoeveel jaar oud is de taxi driver? Nee, dit kan nie wees nie. Daar's 8 mense in die taxi nou. Hoeveel? 3 en 5. Dis 8. En ek weet nie hoe die taxi drywer, hy kan enige ouderdom wees. Ja, het weer eens. Oom is de taxi driver, hè? Oom lei 3 mensen op. Ja. Na 5 minuten lei oom 6 mensen op. Hoeveel jaar oud is de taxi driver? Okay, ja. Als 8 mense in die taxi. En die taxi drywer is 51. Hoezo? Want ek is die taxi drywer. Dat is recht, dat is recht. Ah, zie, dat is recht, dat is recht. Als oom terug zit, Ja. alleen op een bankje. Hij heeft niks meer zo om me. En oom denkt terug. Waar denkt oom? Aan al die kak wat ek kan gevang het in my lewe. Ja, en ek wens ek kon nie die klokkie terugdraai om my lewe te verbeter. Maar ons noemt het iets, een specifieke woord. Alsof terugdenk. Wat is alsof terugdenk? Het klaar gebeuren, wat is het? Think back in time. If you think back in time, you wish you changed what you did wrong, make it right. Oké, dat is goed, dat is goed. Ik heb nog één vraag. Oom met 27 appels. Oom vat 3. Hoeveel appels is daar? Hoeveel appels heeft oom? 25. Ja, het beste is stadig. Oom met 27 appels. Oom vat 3 weg. Hoeveel is daar oom? Hoeveel appels zit oom? 24. Ging oom op? Ja, Oh, op, oké. Oom met 3 appels. 3 appels. Maar want oom met 3 appels gevat. Ja. So oom met 3 appels oom. Van oom. Jy gee my 3 appels en jy vat die ander 3 appels, dan het ek niks appels oor nie. Dat is recht, dat is recht. Dat is goed. Hij is al.